Oké, we zijn hier in Voorburg en ik wacht op de dierenambulance, want we hebben een kip uit het water gevist, Begonja en ik. En die is zwaar onderkoeld. Hier zie je de kip. Hij loopt te rillen. Een beetje een raar kapsel. Maar de dierenambulance is gebeld en nu gaan we even wachten tot hij komt. Dus... Yeah, so Ja. you saved the chicken. Tell us what happened. Ja, nou hij lag daar langs de vijver en ik zag daar iets wind. Yeah. En dat was dus een kip. En toen hebben we hem eruit geschept en hebben we de dierenambulance gebeld. En die hebben hem net 5 minuten geleden opgehaald. En het was een jonge kippetje. Hij was heel erg koud, maar als we hem zouden opwarmen, niet. Now we're gonna eat nicely tonight. Dan kwam alles wel weer goed, zei hij. Dus hij heeft hem meegenomen. Our promise. Goeie daadbericht vandaag. That's nice, lady. Very well. You've done a good job. Thank you. The God of Animals is proud of you.